de loterie won opa ons de allereerste prijs. Hij ging met de bus een paar dagen lekker stappen in Parijs. Bij de nachtrevue voelde opa zich meteen al lekker toe. En terug in Zittert hoort ze opa zingen in het hoes. Ik wil meteen terug, hij zong daar aan een stuk. Ach wat zo'n, dat wil ik wat extra doen. Ja, ik weet nu heel beslist wat ik jaren heb gemist. Ach wat zo'n, dat wil ik wat extra doen. Ja, ik weet nu heel beslist wat ik jaren heb gemist. Charles ging met zijn Marieke voor de eerste keer op stap. Wie ze heeft geschongen, het hij zich Marieke eens gesnapt. Afschied nummer tegen ze bij het kindje net vertiek. Wat Charles daar ontdekte, ja dat vond je best wel chic. Voor popzak ging hij terug en zong het ganse stuk. Ach wat zo'n, dat wil ik wat extra doen. Ja, ik weet nu heel beslist wat ik jaren heb gemist. Ach wat zo'n, dat wil ik wat extra doen. Ja, ik weet nu heel beslist wat ik jaren heb gemist. Zet je moes met vaste laven, nummer naar de wintersport. Het mensje was niet beter, dacht ik kom hier niks te kort. Zet je wordt toe zelf en hoefde niet meer naar de après-ski. Hij bleef met vaste laven voor de eerste keer en zie. Hij zat zich op een kruk, zong 3 dagen aan een stuk. Ach wat zo'n, dat wil ik wat extra doen. Ja, ik weet nu heel beslist wat ik jaren heb gemist. Ach wat zo'n, dat wil ik wat extra doen. Ja, ik weet nu heel beslist wat ik jaren heb gemist. Ach wat zo'n, dat wil ik wat extra doen. Ja, ik weet nu heel beslist wat ik jaren heb gemist. Ach wat zo'n, dat wil ik wat extra doen. Ja, ik weet nu heel beslist wat ik jaren heb gemist. Ja, ik weet nu heel beslist wat